Goedemorgen en welkom bij de livestream van de Polsbandjesdag 2024. De heer zit goed. 2024, een ganse dag, gaan weer van zuid naar noord in de provincie. Want op 5 plekken werden er polsbandjes uitgedeeld. En nou ja, uitgedeeld, de moester wel gaat veel doen, namelijk een rebus oplossen. En de kijkt live naar de aftrap vanuit Treeg aan de Maas in Maastricht, waar nu op dit moment de verrassing van deze dagstijd. Dat is Lex Uiting, hij heeft net gezongen, er is mega stimmung hier in de kit. En neven mij staat Yves de Boer. Goeiedag. Het gaat lekker gelukkig, hè? Ja. We gaan aftellen. We gaan al aftellen. We beginnen met Oedijn. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, en het leuke is, iedereen die hier nu staat, heeft dus een polsbandje verdiend. Iedereen heeft de rebus goed opgelost en ze gaan nu in een Polonaise naar degene die de polsbandjes gaat uitdelen. Om 10 uur zaten ze al aan de beren, aan het beren aan de wind. Dit zijn de eerste, hè? Ja, zeker. En wie vult dat? Ja, leuk. Super. Fantastisch. Zeg dat De wel. eerste is in de roede en hopelijk vandaag nog meer. Maar dit wordt een hele intensieve dag, hè? Dit, ja zeker. Hartstikke leuk. Voorbereid. Ja, we zijn gans voorbereid. Alles staat er klaar voor, dus laat maar gebeuren. Ja, het is echt volop vastelavond hier al, hè? En het is de 33e editie, heeft hier dus een verrassing bedacht. Ja, precies. Inderdaad. Ja, Superleuk, Lex Uiting en die Akkermans. ja En- ik dacht weer Jurg is demontracteren, dus Maar die reizen dus ook de hele dag met, hè? die reizen de hele dag met. Ja, zeker. Oké. Straks komt Frans er ook nog wel bij je. Pollux natuurlijk, hè? Tuurlijk, Frans Pollux. Ja, ja. Ze hebben met z'n drieën een liedje gezongen, dus Ja. Nou ja, en dan dadelijk snel door naar de volgende locatie. Ja, precies. Er zijn hier allemaal nu die heel snel ook een polsbandje willen ophalen. Dus laten we vooral even gaan sfeer vangen. goed. Dank je. Wieveelste keer wordt het? Sorry? De wieveelste keer wordt het, dus hoe cool? De 11e keer, denk ik. Ah, het magische getal, hè, jongens. 11. Ivo, wat ik nog niet had gevraagd. Ja, Vandaag, wieveel bandjes geven we eigenlijk goed? een stuk of 2000 denk ik ongeveer. 2000. 2000 ja. Iedereen mag 2 polsbandjes, krijgt 2 polsbandjes mee. Dus we hopen uit 1000 enthousiaste vastelovensvierders te mogen verwelkomen. Van, alsjeblieft en veel plezier. En wie streng zit je? Wie streng is de jury voor de rebus? De rebus hebben we zo gemaakt dat deze voor iedereen op te lossen. Maar ze moeten wel goed opgelost worden. Maar en het is dan op elke locatie een andere rebus. Op elke locatie een andere rebus of een andere opdracht. Dus Wat was de oplossing van Maastricht? het oudste speciaal beer van Nederland, dat is Brand Imperator. Dat waren het we van, dat waren ook bij de eerste. Nou, dat is toch een behoorlijke zin, hè? Dat is ook niet gans makkelijk, maar Dan leef ik met denk op de hemel. Naar de zevende hemel met thee. De wieveelste keer is dit zo cool voor u? 15. Zo lekker. Ja. Wat voor vreugde? Ja, om 11:10. Hoofd in. Als het eerste lezing dan is Dankjewel hè. Nou jongens, verstaan een beetje de lui in de weg hier. Dus ik zou zeggen, we gaan eruit. En vanavond zijn we rond een uur of wat is het, 7 uur, half 8. Wie ik druk op nu, Facebook. En volgens mij ook YouTube. Maar houd de Facebook in de gaten en ook de socials van L1. En dus Instagram. En op de radio zijn we natuurlijk ook te zien. En tv. Wat zei ze? gewoon dadelijk naar Beek. We gaan dadelijk naar Beek, ja precies. Dus we moeten door. Jongens, houd onze kanalen in de gaten. En de kinderen een beetje metvieren. Tot straks.